Willem, jongen, wist er alweer van de vlog. Dat komt wel op een lullig moment. Maar goed, John Lennon zei het al. Women are the niggers of the world. Woman is the nigger of the world. En dat bedoelde hij mooi dat op Oerl ter vrouw de vrouw eigenlijk op de tweede plek komt vaak en discrimineerd wordt. Van Madonna zeiden ze vaak, die heeft een soort budget voor de emancipatie van de vrouw. Nou, het is natuurlijk al je flauwekul, het is maar goed je dit zien hoort zo. Neem nou Lovie Austin. Lovie Austin in de jaren 20. In de jaren 20 wie ze al helemaal emancipeerd. Ze leidde haar eigen orkest. Ze leidde haar eigen orkest. Zij ziet maar al die maalje die zij bedwingen moest. Ze dronk, ze rookte als een ketter. En het verhaal gaat dat ze een beetje eigenaardig wie. Elvis hier de neiging om altijd als hij koffie uit een kop gedronken het bij het eerke te dwalen, want hij was bang dat een oor er al ons zit. En Lovie Austin, die wie altijd benauwd dat als ze op een wc zit, dat haar wat goed komen zo. Dus ze hier altijd de deur van het toilet iepen. Heel apart mensen. Altijd de deur van het toilet iepen, dat als er wat gebeuren zou, dat mensen zo bij haar komen zo. Lovie Austin, het is een prachtvrouw, emancipatie, jaren 80 flauwekul, jaren 20, toen wie zij al de baas hoe de man. Lovie Austin. The name